Ja, ik ben eigenlijk mijn remote station aan het beheren, dus ik zit op mijn mobiele telefoon op dit moment in. Oké, ik zit op mijn mobiele telefoon. Ik ben mijn remote station aan het proberen, oké, dus het is kwestie van proberen om het de juiste aanpassing te krijgen. Hoe krijg je mijn signaal en audio daarin, jezelf? Oké, dus maar de radio, hoe luidt de radio zien? Ik ben aan het proberen, dus weet je moet instelling, weet je, dus nu heb je contact met via de remote station 100%, maar je moet wel die audio instellen, hoe gaat het daar zien, jezelf? Oké, prachtig zien, oké? Nee joh, ik ben gewoon aan het proberen, weet je, de instellingen moeten altijd goed zijn, weet je, dus ik ben gewoon aan het proberen jongen, dus het lukt goed. Ik ben blij mee, oké? Hoe gaat het verder daar in Delft, oké? Hoe gaat het rond in Delft daar, jezelf? Ja, Jean, als ik jou, als het, ik denk dat ik jou op de Facebook heb. Ik ga deze video's binnenkort op de Facebook uploaden, oké? Dus als je vriend hebt, je kan het binnenkort kijken, oké? Ik ben gewoon ergens, weet je, via mijn smartphone gewoon, remote, via mijn smartphone gewoon activeren. Ja, activeer mijn station via mijn smartphone gewoon, jezelf.